Bij voetbalvereniging Oudeholt-Peer hebben ze skien haar nocht. Het techniekhok zit onder de kalk. Vandaan heb ik mijn benzine smieten en het is een wonder dat er geen brand ontstaan is. Een pot groene verf gie oer een trekker, maar die verf is ik op een doorskreun. Een van de enigste onwijzingen, zo'n nota. Bang, bang. Maar wij zijn er nog steeds niet achter wat het nou... Maar was ook bij de korfbalclub stond dat er ook op. Dus het zijn wel dezelfde geweest die bij de korfbalclub en bij de tennisvereniging geweest zijn. Bij de vereniging vertinken ze de plaatselijke jongeren, omdat de vereniging betiet op een jong plak vonden. De skeer rint in de duizenden euro's en de oerlijst is grut. Dat vinden we hartstikke zonde. Maar ja, je kunt er niks tegen doen. Gelukkig nog niet in het nieuwe gebouw. Daar is nog geen vernieling aangericht dus. Maar ja, bij de tennisvereniging is ook al vernieling aangericht dus, ja. Bij de tennisclub heeft hij intussen de politie inschakelen, maar de vereniging zelf zal ik de boel in de gaten houden. Hier kapot, daar, de lamp is eruit, het kan je weggooien. We overwegen ook samen met de korfbal om een aantal avonden te gaan posten, om zo te kijken of we toch de daders op heterdaad kunnen betrappen. Op het dier meest kan pakken zal dreig worden, maar de boel in de gaten houden moet uiteindelijk resultaat opsmieten. Als er meerdere mensen op de hoogte zijn die het weten, dan hoop ik toch dat er eens een keer wat los gaat komen.